Begin creëert de energie, fysica, golven, hitte, ion, joules, kracht, leven. Manier ontsnapt, pure quarantaine, segregatie, tirannie, universele, visionaire, wonderlijke X-assen. Y, zo, alfabetisch, ik getracht de Big Bang hier op de som. Het product dat ik die aanzorg op mijn momenten voor divisie. Niet elke zelf extractie dat ik uitdenken van hizie. Het moet me woordelijk koelen op het moment dat ik hem wil geven. Soms moet je de dood gezien hebben voor niet blind te zijn voor het leven. Geduld kan me verliezen, ook geen effer te geven. Dus het taal is een verzameling paradoxale kreen. Bedoel, mijn voeten regen en mijn neus loopt. Het alarm schiet aan en de schot een alarm of geel de taal staat op zijn kop. Dan voel je aan het trekken wat ik hier vandaag ga doen. Dat is simpelweg complex. Schrijf nooit simplistisch, helder rechtstreeks. Soms schrijf ik kwalitatief, fascinerend, dusselingwekkend, ook erg geschefte, experimentele, expressieve evocaties, sublieme exegese. Schrijf nooit simplistisch, helder rechtstreeks. Soms schrijf ik kwalitatief, fascinerend, dusselingwekkend, ook erg geschefte, experimentele, expressieve evocaties, sublieme exegese. Symbolisch stop ik teksten veel met 37 lagen. In essentie stel ik aan mezelf een leven, zegt de vraag. Met momenten schrijf ik like of dat ik een levenswerk bewaar. Precies wat niet kunt schrijven, zie ik regelrecht verslagen. Elke tekst is een fragment van hetgeen dat in mijn brein zit. Letters in de sterren uit mezelf gemaakte tijdschrift. Woorden tonen me wat dat ben en buiten mijn bereik ligt. En soms is het complex, maar ze voorzien ze van een bijschrift. Gelukkig is er evenwicht. Soms is het simpel, complex, recht voor de raap. En soms is het indirect, omdat dat moment uniek is. En ook ik op elk moment mee evolueren is ieder tekst een sacrament. Patroon zijn handig, maar moet je slim kunnen integreren. Lyrisch is er zoveel te ontdekken en te appreciëren. Elke taal ter wereld is een echt archief van ware schatten. Scenografisch tracht ik het te absorberen en te vatten. I don't want you to be afraid, I want you to be excited, I want you to be relieved. Because simple answers may emerge. We're discovering in nature that simplicity often lies on the other side of complexity. So for any problem, the more you can zoom out and embrace complexity, the better chance you have of zooming in on the simple details that matter most. Schrijf nooit simplistisch, helder rechtstreeks. Soms schrijf ik kwalitatief, fascinerend, dusselingwekkend, ook erg geschefte, experimentele, expressieve evocaties, sublieme exegese. Schrijf nooit simplistisch, helder rechtstreeks. Soms schrijf ik kwalitatief, fascinerend, dusselingwekkend, ook erg geschefte, experimentele, expressieve evocaties, sublieme exegese.